groot feest op een stapsteen in Kalmersweg. Daar is verder heb ik niet goed in het zintje gezet. Hij was hartstikke goed onder, hij hier niks verwachten. Ik zie hem zijn dat er in de bibliotheek de oproeping moesten. Nou, en hij, de klassen ben ik leeg. En op een gegeven moment, maar er stond ik bijna op het plein. Ja, ik zei ja, maak maar even zien. Nou, en toen hebben we het grootst gevierd, dus hartstikke mooi. Het was geen mens. Dat kon niet. Het was wel 4 keer zo lang. 3500 squallen die in mei. 12 finalisten kwamen naar Tivoli in Utrecht voor de finale. En Hector zijn eigen verrassing pakt verder de beker. Eerst vertelden ze iedereen wat. En toen zeiden ze nummer 3. En toen nummer 2 en dacht ik, nou, dit wordt nooit meer wat. Ja, toen zeiden ze nummer 1 en dat weet ik. Ja, ik wist dat ik geloofde toen nog net helemaal, maar nou nog steeds net eigenlijk. Kijk, als eerste hoort daar natuurlijk een medaille bij, want je bent gewoon natuurlijk een kampioen. Verder had ik gewoon een hele eigen vallenstijl. Die horen die bereiden het super goed voor en die lezen het stukje ding wel 100.000 keer. Ja, dan gaat het natuurlijke eruit en dat had verder wel. Die had gewoon echt zijn eigen manier en ja, die is gewoon heel natuurlijk in het vallen. Hij is heel puur. Hij is heel puur, ja. Eigenlijk een echte Fries. In het 31-jarige bestaan van de voorleeswedstrijd ging 3 keer een Fries verder voor toch nationaal kampioen te worden. En bij de titel had ik nog een bijzondere bijbaan. Dat weet ik nou net hoe dat zit, maar dan ben ik dus directeur van een museum in Den Haag. Hoe kan het toch zo goed voorlezen, Kerst? Ja, dat weet ik dus net. Nee, ik heb geen flauw idee. Hoe is het zo'n volle boeken dan? Nee, ik wil lezen maar niet om. Maar En toch is kampioen worden. ja, ik denk, ik probeer het nog en nou ben ik kampioen. Ja, dit is natuurlijk uniek. Het in het constant door dat het onderwijs minder wordt. Dat wij als leerkrachten een uur om werken moeten. En ja, dan een titel als een Lietsdwarfke zou komen zwaar binnenslepen. Gewoon de nationale titel, ja, dat is echt hartstikke mooi. Een grote opsteker.